Goeiedag iedereen, zie hier een reportage over een jaar ervaring met de deelfietsen in Vlaanderen. Dus hier aan de linkerkant zie je de stippen waar dat die fietsen momenteel aanwezig zijn of eventueel de dropzones. Je kan dus ook zien dat er een fiets in Terneuzen is, meer bepaald kan je dus wel een fiets huren in Vlaanderen, ermee naar Nederland fietsen, maar voor de dropzone moet je hem wel terug afzetten in Vlaanderen, dus nog altijd geen dropzones in Zeeuws-Vlaanderen. Het belang van die deelfietsen opnieuw aanvullend op het openbaar vervoer, combinatie van de lijn en een deelfiets, en dan ook wel in Zeeuws-Vlaanderen wil men de functie van de flextaxi invoeren. Dat is allemaal positief, maar aanvullend is een deelfiets ook wel noodzakelijk, ook voor de kosten. Kijk, dergelijke deelfiets een volledige dag, meer bepaald 24 uur, €10. Bon, het busvervoer in Zeeuws-Vlaanderen betaalt direct €24 voor een dagpas. Bon, ik heb die fiets al verschillende keren gebruikt natuurlijk, het volledige jaar. Ik heb niet altijd mijn eigen fiets bij, zowel aan de grens de Klinge, ook wel in Antwerpen, dan ook in Sint-Niklaas. Je hebt die fiets een beetje overal, dus je ziet hier ook wel op de kaart. Dus het heeft wel een positieve functie als extra op het huidige openbaar vervoer. En zeker en vast in Zeeuws-Vlaanderen, waar er een beperkt OV is, mag men toch wel zeggen, is het toch wel ook handig dat dat er komt. En het is in veel de provincie Zeeland, die meer dan een jaar geleden het idee had van ook deelfietsen te zetten. Dus ja, men komt in de veronderstelling dat zij dit ook in orde zullen brengen. Hè? Ook wel de logica.